Auto is op 100 meter van het startpunt. De start is gevallen. Paarden zijn weg. Hele vlotte start in het midden van de baan van Fullrich van Assem. Aan de relingzijde gaat de 3 mee, Gwydion. Daarachter volgt aan de buitenzijde de favoriet Alfa Douce Wise As. En 4 aan de relingzijde is Robin Bakker met Hey Gerrit de Lange. Zo gaan de paarden de bocht in en de leiding is daar inmiddels in handen van Gwydion. Gwydion heeft overgenomen op plaats 2 Fullrich van Assem. Daarachter Vadous Wise As is ingeparkeerd. 4e plaats daarachter is voor Hey Gerrit de Lange. 5e plaats daarachter Race for Fame. Die wordt dan gevolgd door Age Postumus met Hiawatha. Daarachter volgt Niels Jongejans. Die rijdt in deze koers Gonda Beukenswijk. En daarachter liggen nog 2 paarden. Voorlaatste plaats op dit moment voor John de Leeuw met Veen Fan. En de laatste plaats is voor Wim van der Mespel met Geert V. Langgerekt peloton gaat de linkerbocht opzoeken en de leiding in handen van Gwydion. Gwydion naar de vormstal van Dion Tesselaar. Daarachter op plaats 2 ligt André Bakker. Hij heeft zijn eigen stal en die doet het aardig goed met maar weinig paarden. Fullrich van Assem staat daar ook. En plaats 3 is voor de favoriet. En dat is Vadous Wise As. Die gaat al een halfspoortje naar buiten, want achter hem doet Robin Bakker precies hetzelfde. En Ebbingen is natuurlijk niet op zijn achterhoofd gevallen. Daarom heeft hij ook zo'n hele fijne gouden helm. Die gaat ook naar het tweede spoor, zodat hij niet ingesloten raakt. En nu komt de favoriet aan de buitenzijde naar voren. Zo komen de deelnemers voor de tribune langs. Niet al te hoog tempo. Voor deze paarden is dat zelfs langzaam wat er nu getoond wordt. En Gwydion leidt. Gwydion, Fullrich van Assem. Aan de buitenzijde Vadous Wise As. Dan kosten die meters buitenom ook heel weinig. Daarachter volgt Hey Gerrit de Lange. Daarachter aan de relingzijde de trainer van Hey Gerrit de Lange. Dat is Age Postumus met Hiawatha. Daarachter Galopade nu van Race for Fame. Daardoor kan nu Gonda Beukenswijk naar het tweede spoor. Daarachter John de Leeuw. En die heeft wat problemen met zijn linkerwiel. Paard nummer 6 rijdt die. Veen Fan. Maar dat wieletje ziet er niet zo best uit. En daarachter ligt Geert V. Zo zijn de paarden in de rechte lijn overzijde. Leiding nog altijd in handen van Gwydion. Tempo gaat omhoog. Galopade van Veen Fan. Die denkt ook met zo'n lekker band ga ik niet verder lopen. En die wordt naar de buitenzijde genomen. Deelnemers op weg naar de laatste bocht. Laatste bocht wordt bereikt en Gwydion leidt aan de buitenzijde Vadous Wise As. Vadous Viva Wise As. En die probeert nog een keer aan te zetten. Sterker nog, dat blijft niet bij proberen. Maar Gwydion gaat gewoon even harder. Inmiddels zijn ze halverwege de Tjada bocht. En Gwydion pakt wat afstand. Pakt 2-3 lengte. Viva Wise As op plaats 2. Krijgt binnen door de aanval van Fullrich van Assem. Aan de buitenzijde komt Hey Gerrit de Lange. En daar gaat Viva Wise As van de benen. Het werd hem allemaal een beetje te gek. Inmiddels leidt Gwydion heel makkelijk. Gwydion heeft een ruime voorsprong. Hey Gerrit de Lange op plaats 2 aan de buitenzijde. Komt Gonda Beukenswijk heel sterk opzetten. Gaan op weg naar de streep. Gwydion valt ietsje naar binnen. Kijken of hij nog wel binnen de baan is gebleven. Dat gaan we straks zien. Daarachter op plaats 2 is geëindigd. Hey Gerrit de Lange. En derde is Gonda Beukenswijk.